De Suriname Eye Center van het AZP heeft na bijkans 30 jaar weer hoornvliestransplantaties uitgevoerd. Het hoornvlies, ook wel de cornea genoemd, is het glasheldere voorste deel van de oogbol waardoor het licht het oog binnenkomt. Volgens oogarts Gerald Paviro-Regio is de transplantatie een stap voorwaarts in de oogheelkundige zorg in Suriname. De Eye Center heeft hoge aspiraties, zegt Paviro-Regio. Ze wil namelijk een top oogheelkundig centrum worden in de regio, wat ook inhoudt dat het centrum haar vleugels zal uitslaan naar de buurlanden. In de jaren 70 en 90 zijn de hoornvliestransplantaties incidenteel uitgevoerd. Nu gaat het om een permanente zorg die is toegevoegd aan de Suriname Eye Center, legt Paviro-Regio uit. Tot nu toe moesten de patiënten die slechtziend waren of blind zijn geworden ten gevolge van een hoornvliesaandoening naar het buitenland uitgezonden worden. En dat ging natuurlijk gepaard met enorm hoge kosten. En dat is niet meer zo nu. De eerste corneatransplantaties zijn in de 70er jaren gedaan met cornea-materiaal dat uit Nederland kwam. Het ging zo, je ging naar Sanderij om die cornea op te halen. De patiënt werd uit zijn bed gelicht bij wijze van spreken om diezelfde dag opgenomen te worden en het hoornvlies werd erin gedaan. Tegenwoordig kunnen we dat niet meer doen. Vroeger kon je dat materiaal zo van de patiënt direct op de van de donor direct op de patiënt transplanteren. Tegenwoordig met alle griezelige infectieziektes en prionen en allerlei andere rare dingen moet dat hoornvlies eerst grondig onderzocht worden om zeker te zijn en het hele oog eigenlijk dat alles in orde is. En vervolgens kun je dat hoornvlies zo'n 30 dagen, least correct me if I'm wrong, bewaren. Dus je hebt maar een korte spanne tijd waarin je dat weefsel kunt gebruiken. En dat maakt deze operatie zo kostbaar. De hoornvliestransplantaties worden uitgevoerd door de oogchirurg Cindy Forster. Zij was uitgestuurd door het AZP om zich te specialiseren op dit gebied. Gedurende de studie in het Oogziekenhuis Rotterdam is Forster begeleid door de Nederlandse hoornvliestransplantatiespecialist Lies Remeijer. Forster geeft aan wat het hoornvlies precies is en hoe de transplantatie plaatsvindt. Als je naar de afbeelding kijkt, zie je dus dat het een forse transparante deel is van het oog. Het is een heel dun laagje, slechts een half millimeter dik. En als je kijkt naar de functie, wat is de functie van het hoornvlies? Het hoornvlies kan je vergelijken als een raam of een transparant raam van het oog. Dat zorgt voor licht invallen in het oog, zodat je kan zien. Elke afwijking die vertroebeling van het hoornvlies veroorzaakt, of een vormafwijking, waardoor je verstoring krijgt van lichtinval, verstoort dus ook het zicht en geeft dus slecht zicht. Een transplantatie houdt dus in, is dat je het afwijkend weefsel van het hoornvlies verwijdert en dat vervangt door donorweefsel. En het donorweefsel is wat dokter Bernardo Mesquita ook al zei, dat is dus afkomstig van iemand die is overleden en zijn ogen heeft gedoneerd. Ik zal ook kort iets zeggen over de patiënten die hebben geopereerd. De afgelopen 3 dagen hebben we in totaal 6 patiënten geopereerd. De jongste patiënt is 17 jaar oud en de oudste patiënt is 63 jaar oud. We zijn heel blij, dokter Remeijer en ik, toen we de verbandjes eraf haalden. Het gaat goed met alle 6 patiënten. En we hebben ook heel blije patiënten. Dus dit geeft enorme voldoening. Oogchirurg Cindy Forster. Zij voert sinds kort in het AZP de hoornvliestransplantaties uit. Haar specialisatie en uitzenden naar Nederland is mede mogelijk gemaakt door de Kerpelani Foundation. Het zelf uitvoeren van de hoornvliestransplantaties bespaart de staat 88.000 SRD per patiënt, exclusief passage en verblijfskosten.